ken ik allemaal niet. Nee, wat vond je Ah, ervan? nee, nummertje. Ja, Ja, leuk. ja. Ja, leuk hè? Ja. En het nummertje van de Kings of niet? Of eigen werk? Nou, nee. Ik moet zeggen, ik had deze tekst, tenminste gedeeltelijk al een tijdje geschreven. En toen dacht ik, nou, die mag ik toch een keer afmaken. En toen werd ik 's morgens wakker. En toen hoorde ik op radio een liedje. En ik denk, ja, dan mag ik een beetje deze vrolijkheid hebben. Dus toen dacht ik van, die moet ik even opzoeken. En toen heb ik daar via Spotify beluisterd. Het was van Manu Chao. Bleek. En nou, toen denk ik van, nou, dan moet ik nog maar eens even nog kijken. Maar eigenlijk heb ik gewoon zo'n dit melodietje aan de hoofd. Ja. Leuk. Ja, leuk. Ja. Mooi Ja. nummer. Zeg maar, doe eens een paar columns. Waar is de uitzicht? Ik heb één column uitgezocht. Het gaat over de tol. Dat is hartstikke goud. Ook over de Groningen tol. Ja, ik ben tweetalig, dus Ja. de Groningers is ik ben native speaker, zoals dat heet. Ja. Het stukje heet Hadu Kalf. En ben er ook luisteraars die geen Groningers kennen? Of mag ik nog vertellen wat het in het Nederlands betekent? Nee. Nee, Nee. oké. Amsterdammers gaan niet graag naar Groningen. Het vroegere land van suikerbier en strookkarton, nu van koolzaad en aardgas, geldt als het einde van de wereld. Een dagtrip naar het Nationaal Rijtuigmuseum in Leek is even populair als een 4-daagse tour door Zuid-Irak in een Greyhound-bus in de kleuren van de Amerikaanse vlag. De Randstedeling zal onder beide uitjes uit willen komen. Maar bij de annulering van de reis naar Basra zal te ver nooit als argument worden gebruikt. Groningers gaan evenmin graag naar Amsterdam. Echter niet omdat de afstand te groot zou zijn. Noorderlingen hebben een hekel aan de mensen met een grote mond. Wij zijn meer van kat uit de boom kijken en Amsterdammers kan veel verweten worden, niet dat ze wachten. De angstige dieren worden de boom uitgevoeterd. De Randstad is de bakermat van het ik zeg wat ik denk gevoel en Groningers zeggen niet zoveel. Ze denken vooral, en als ze wat zeggen, is het meestal niet wat ze denken. Daarbij is de taal van de Westerling niet die waarin de Groninger zich thuis voelt. Van de 5 woorden die de Amsterdammer zegt, hebben er 3 te maken met ziektes en de andere 2 zijn Ajax. Dan haakt de Groninger af. Die voelt zich meteen bedreigd. Wat trouwens in 9 van de 10 keer ook zo is. Het is in het westen des lands al lang niet meer ik zeg wat ik denk, maar ook ik doe wat ik zeg wat ik denk. En dat betekent doorgaans een knal voor je harses. Waarmee niet gezegd is dat Groningers lievertjes zijn. De sfeer hier is als in het dorpje van Asterix en Obelix. De mensen houden van elkaar, maar de inborst is licht ontvlambaar. Kort voor de kop heet dat. Bij het minste of geringste ontstaat ruzie en in het gunstigste geval een woordenwisseling. Maar, zo bleek uit research voor het boek Inburgeringscursus Groningen, schelden in het dialect klinkt vertrouwd. Bijna gezellig. Wie aangesproken wordt als foesieknakker, domond, schiet in de boksen, halfmalen of hounderok, die moet eerder glimlachen dan huilen. Ik heb jarenlang in Winschoten gewoond en ik kwam graag in Café Pleintje. Elke keer als ik er binnen stapte, klonk het Hadu Kalf. Was ik verwelkomd met een tering Herman, ga zitten ouwe jongen, dan was ik gillend weggerend. Al hielp het ook dat de muziek oké was. Geen René Vroger, Willy Alberti of Dries Roelvink, zoals in de kroegen van Amsterdam. In Winschoten draaiden ze Anne Clark en Afghan Wigs. Een term als kauwnavel doet een buitenstaander de wenkbrauwen fronsen. Voor de Groninger is het een normale aanspreekvorm. Het zegt zoveel als goed volk, we zijn onder ons. In deze provincie liet decennia terug al zien hoe integratie moest. De Sardijnen werden als broeders ontvangen en pasten zich als dank moeiteloos aan. Toen Ina van Hink eens met de kinderwagen bij WVV 5 stond te kijken en het hele elftal nieuwsgierig boven de kerstverse mulder stond gebogen, zei Bert uit Winschoten tegen de Italiaanse Francesco: ga doe maar even boven die karen weg met die knalvlookberg. Dat leidde niet tot geschokte reacties. Het betekende dat Francesco als Noorderling werd gezien. Andersom viel een verslaggever van Voetbal International van zijn stoel toen hij Arie Haan eens interviewde in een Italiaans restaurant in alweer Winschoten.
Het was de eerste keer dat de journalist een Italiaan achter elke zin mignon hoorde zeggen. Het Gronings is als een warm bad. Wanneer iemand mij vraagt of ik misschien Wenkeloog in de berg wil hebben, dan weet ik dat ik thuis ben. Mooi. Mooi. Dank je. Ja. Dank je. Ja. We gaan hier eigenlijk Irma in Bimon hebben, hè, met haar geboorte. Ja, Ja. winkel hoog in de berg. En dan kijk als een knaflookberg. Ja. Ja. Je bent wel al veel altijd met het Grunners bezig, hè? Wat is dat? Wat wilst je er echt iets meer of vind je het gewoon mooi? Nou, het is mijn, in principe is het mijn eerste tol. Alleen het schrijven in het Gronings, dat vind ik wat lastig, dat gaat moeilijk. Ja, En en toch, het Gronings is ook is een beperkt afzetgebied. En in de regel is het wel zo, als het een boukje schriest, is er wel dat er zoveel mogelijk verkocht. ja, En dan mag het dan gewoon in het Nederlands schrijven. ja, Dus ik probeer zo'n mix te bedenken van, ik schrijf in het Nederlands. Dat vind ik ook een leuke tol om me te uiten. Maar af en toe de fiets ik er wat Gronings erin. ja, Al dan niet met uitleg. ja. Maar dat idee, ik heb wel het idee, wilst u met ook wel een beetje de charme van ons Grunners zijn of heurenloor, of nee? Nou, soms dan kies een emotie kies beter uitdrukken in het Gronings. Want sommige woorden ben ook... kijk, als je fusieknakker bijvoorbeeld, dat betekent rukker. Mhm. Maar fusieknakker klinkt leuker dan rukker. Er zit Ja. een soort humor in, waardoor ze ja, rukker dat is toch wel een beetje een beladen term. Althans, Ja, dat is wat meer platvloers, hè. Ja, een fusieknakker, ja. Dus het direct zo wat elk ja, soms was het heel veel uitleggen wat het nou precies is dan. Maar het is wel, het geeft net een andere draai aan zo'n fenomeen. Hoe moet het met ons Grunners, Herman? Bist u door ook wel eens met bezig? Dat vroegen ze mij altijd. Ik ben bang van nooit. Ik ben bang zelfs dat het op termijn verdwijnt ook in het Nederlands. Ik heb een boekschema, of in 2008 of 2009, was ik een keer met een groep Gronings op een literaire avond in Utrecht. Ja, En Jan Glas was de hit van de avond, omdat ze met zijn gedichten van het Gronings vonden ze zo mooi klanken, mooi poëtische taal. Maar Jan zei zelf ook, Gronings is een dode tol. ja, ja. Ik weet niet of je dat nog steeds denkt, of dat denkt, maar in ieder geval, Townie, daarom zei je dat. Ja, En ik bedoel, hier in Durp trouwens spreken nog best wel veel kinderen spreken Gronings. ja, Dus misschien is er nog hoop. Nou Mag ja, voor meer. we kennen natuurlijk wel, we houden het misschien uittekenen, maar we kennen het wel goed stellen. En we kennen er wel alles aan doen om het, want we houden er allemaal van. En om het op de een of andere manier toch nog een beetje in stand te houden. ja. En er is wel orde van belangstelling voor, hè? Maar dat zijn mensen, die zullen het nooit waarschijnlijk dagelijks spreken, maar die hebben er wel interesse voor. Ja, ja. Maar ja, dat is misschien een relatief kleine groep. Ja. Ik geef af en toe ook, heb nog nooit veel doen, maar wat grunniger lesjes voor belangstellenden. Oké. En dat vind ik leuk om te doen. Maar is dat serieus of is dat gewoon met een knipoog? Serieus, maar met een knipoog. Ja, En precies. door bedoel ik met dat ik wel ook toch een beetje humor erin probeer te stoppen. Ja. Om het nooit al te saai te maken. Nee. Dat wordt het ook nooit, maar er zit van alles in. Ja, Ja. van alles in. Ik had net een afspraak om bij het UMCG, want er was ook nogal belangstelling voor artsen en verpleegkundigen. Want die hebben ook veel te maken met Groningers. Ja. Oudere mensen. En dan zit je voor op een beter niveau als je ook een beetje Gronings kunt verstaan en ook wat kunt terugzeggen. Ja, Dus die hebben er ook belangstelling voor, om het Groningers wat meer eigen te maken. ja. Dus ik zal er ook een soort van college geven, maar dat is dan door corona net gecanceld. Ja, precies, ja. Ja. Wat was te zeggen, Herman? Nou, ik wil even reageren naar Peter, want dat snap ik wel dat het UMCG, dat ze door Gronings aan het proberen, al die vindicators, die spreken natuurlijk geen Gronings.
Nee. Nee. Dat Gronings met een hooiteerappel in de bek. Ja. Ja. Maar wat ik eigenlijk wil zeggen is van... Grunnings wordt het in, hè? Ja. Work and punt. Ja. Maar toen had ze ook die documentaire van Ede Stol van Gewest tot Gewest, toen dat programma nog bestond. Of bestaat Ja. nog steeds, wat ik terug maar, Nee, voor mij nee. En dat vond ik wel grappig, want Ede zong toen ook in het Gronings. En tot in Limburg en taal waren ze ontroerd dus die landjes, terwijl ze geen reet van verstonden. Dus misschien is er nog hoop dat we gewoon inderdaad, wat Peter zegt van, natuurlijk het eindigt, maar we moeten nooit zelf aan metdrogen. Dus gewoon probeer zoveel mogelijk het in stand te houden. Ja. Want het gewoon te blijven brood en te blijven zingen en te blijven schrijven. Ja, zeker.